Hoi, leuk dat jullie kijken. Het gaat echt super goed met Quattro. De kittens die zijn nu 2 weken oud en ze zijn nou echt een heel stuk gegroeid. De oogjes zijn ook al open. Ik ga het jullie even laten zien. Nou, zoals jullie zien gaat Quattro ook iets meer het nest uit. Ze gaat er ook vaak voor liggen. Maar zodra de kittens gaan piepen, dan zitten ze er alweer bij. Ze houdt ze heel goed in de gaten. Ik geef Quattro ook nu wat zachtvoer erbij. Dat is ook kittenvoer. Dus dat ga ik even halen voor haar. Quattro die is lekker aan het eten. Ik ga het even de andere katten laten zien. Dat is misschien ook wel heel leuk. Dit is Sidora. En Sidora die heeft een zeveling gekregen. En dit zijn haar 7 schattige kittentjes. Hé? Hey? Ik ben op bezoek bij mijn zus en daar woont Django. En Django die is de vader van de kittens van Quattro en van Sidora. Django die woont hier met zijn zoon Akuda en met nog een aantal andere katten. De kittens van Quattro die zijn nu ruim 2 weken oud. Ze gaan echt super goed. Quattro zelf doet het ook super. Af en toe hou ik hem goed in de gaten en dan voel ik de tepels even na of dat nog allemaal zacht en soepel is. Maar bij Quattro is dat geen probleem. Ze gaat nog veel bij de kittens liggen, maar ook wel eens dat ze ervoor gaat liggen of even een ommetje dat ze de tuin in gaat. En daarna gaat ze er zo weer naartoe. Ik geef haar nog wel wat meer eten bij. Ik merk aan haar dat ze er wat meer om vraagt. Dus ze krijgt nog wat lekkers tussendoor, wat zachtvoer erbij.